Gefeliciteerd. Ja, ik sta je ook even op. Gefeliciteerd, heel veel succes. Als we met elkaar even helpen, de shirt vasthouden, oké. Zo. Ja, dit is, ja, Johan, iets erbij. Ietsje dichterbij, ja, Johan, zo hè? Oké, komt ie, daar gaat jongens. Hey, heel mooi, dat is prachtig. Blijf even kijken. Het ging geloof ik heel snel de afgelopen dagen, hè? Ja, begin deze week hadden we inderdaad contact en uiteindelijk is het heel snel gegaan. En werd Heerenveen concreet en voor mij was de keuze daarom niet moeilijk om te tekenen. Ja. Blij met deze overeenkomst? Absoluut, absoluut. Ik zat echt te wachten. Ik was denk ik toe aan een nieuwe stap in mijn carrière. Ik zat 7 jaar bij ADO in het eerste. En ja, dan merk je dat je wel toe bent aan een volgende stap. En een stap hogerop. En dat is Heerenveen voor mij duidelijk. Dus daarom de keuze was niet moeilijk voor mij. Nee. Wat verwacht je bij Heerenveen? Ik verwacht bij Heerenveen. Mijn verwachtingen zijn wel groot, moet ik zeggen. Ik heb natuurlijk vaak genoeg tegen Heerenveen gespeeld. En ja, mijn ervaringen waren altijd dat Heerenveen een mooie club is. Een club is die zich aan het ontwikkelen is. En ik denk dat dat wel bij mij past nu op dit moment, ja. En ben je dan gehaald als basisspeler? Dan moet je aan de trainer vragen, dat weet ik niet. Nee. Nou ja, ik zal natuurlijk wel gaan strijden voor een basisplaats. Maar uiteindelijk ligt het aan de trainer en die maakt uiteindelijk de keuzes. Maar ik zal er wel alles aan doen om in de basis te komen, ja. Je denkt dat je daar genoeg kwaliteiten voor hebt? Dat denk ik wel, ja. Ja, niet om arrogant te klinken, maar ik zie dit ook als stap hogerop. En het is een reden dat Heerenveen mij daarom heeft aangetrokken. En ik denk dat ik nu in een fase ben waarin ik inderdaad mezelf aan het ontwikkelen ben. En dat hoop ik hier ook door te ontwikkelen, ja. In de media was er ook, stond ook dat er interesse was vanuit andere clubs. Waarom heb je nou uiteindelijk voor Heerenveen gekozen? Omdat Heerenveen op dit moment het snelst concreet werkt. En dit voor mij een logische stap was in mijn carrière. Het is heel makkelijk, ja. Het is, weet je, Heerenveen werd concreet en ja, de keuze was voor mij al snel inderdaad dat dit voor mij een stap hogerop is. En Europees voetbal was natuurlijk ook een belangrijk punt daarvoor. Dus ja, geen moeilijke keuze voor mij daarna. Ja. Wat wordt jouw positie bij Heerenveen? In het veld bedoel je? Ik ga voor de centrale verdediger. Dat maakt niet uit of het links of rechts is. Maar ik kan ook als rechts- of linksback fungeren. Dus het is afwachten waar de trainer me gaat gebruiken. Ja. Maar ik neem aan dat je voorkeur ligt bijvoorbeeld bij een centrale plek naast Jeffrey Gouwenleeuw. Dat is wel inderdaad mijn streven, ja, om inderdaad gewoon centraal te gaan voetballen. En wie er dan naast mij voetbalt, dat is dan nog maar afwachten. Dat weet ik ook niet wie de trainer kiest, maar ik denk dat het wel goed gaat komen, ja. En dan ga jij in ieder geval er ook voor zorgen dat de Heerenveen in die topwedstrijd niet meer zoveel goals tegen krijgt. Dat is een van de redenen waarom ik gehaald ben volgens mij. Dus daar ga ik mijn best voor doen inderdaad om zo min mogelijk tegendoelpunten tegen te krijgen. Ja. En zo weinig mogelijk kaarten pakken, neem ik aan. Ja, het is ook niet echt... nee, daar ga ik ook mijn best voor doen. Zo min mogelijk overtredingen maken en kaarten pakken, ja. Want ik zag op internet bij de statistieken, nou, toch aardig wat kaarten die je gepakt hebt de afgelopen jaren. Nou, afgelopen seizoen was het iets meer, maar het seizoen daarvoor viel wel mee. 4 kaarten, 5 kaarten. Dus ja, vorig seizoen was het inderdaad wel iets meer kaarten, maar ik ga mijn best doen. Dankjewel.